maak een wandeling door Rotterdam. De stad dankt zijn naam aan een dam in de rivier de Rotte. Het ligt aan de rivier de Nieuwe Maas, die gevoed wordt door water van de Rijn. Mede vanwege de havenindustrie heeft Rotterdam het imago van een arbeidersstad en kent de stad een zeer diverse bevolking. Nadat de historische binnenstad grotendeels verwoest werd door een Duits oorlogsbombardement in 1940... is Rotterdam een bakermat geworden voor vernieuwende architectuur. In januari 1948 kreeg Rotterdam van koningin Wilhelmina toestemming de spreuk sterker door strijd onder het gemeentewapen te voeren. Taking a walk through the streets of Rotterdam, just watching the skyline, the city that it became. Taking in the history and the way it was made, where the old foundations and the new plans laid. The bold architecture rising up into the blue. Every single angle feels completely new. People out on the pavements, sleeves rolled up tight. The whole city moving in the bright midday light. There's a pride in the sweat and the grip of the crane. They don't look for praise and they don't complain. Just a nod and a smile, a direct kind of grace. You can read the whole world in a Rotterdam face. Ik wandel verder door het park en stadspark. De totstandkoming gebeurde in enkele fases tussen 1853 en 1900. Naast het park aan de Parkhavenzijde staat sinds 1960 de Euromast. Met 185 meter is het een van de hoogste torens van Nederland die open is voor publiek. De Euromast werd ter gelegenheid van de internationale tuinbouwtentoonstelling Floriade gebouwd in het park, vlak bij de ingang van de Maastunnel. Yeah, the steel and the river, they know what they're worth, standing tall and proud on their own city ground. Square curve, 100 different cultures, a beautiful nerve, the smell of strong coffee, the heat from the street, where the grit of the port and the modern world meet. It's a patchwork of souls, it's a beautiful mess. Ik ben aangekomen bij het historisch Delfshaven. Oorspronkelijk was Delfshaven een onderdeel van Delft, maar in 1795 werd het een zelfstandige gemeente en in 1886 door Rotterdam geannexeerd. Delfshaven ontstond in 1389 toen de Delfshavense schie werd gegraven om de stad Delft een verbinding met de Maas te geven. Sindsdien konden de schepen vanuit Delft via de Delftse en Delfshavense schie de Nieuwe Maas bereiken. Rondom de sluis ontstond het havenstadje Delfshaven. Het had de status van een kolonie van Delft. No time for pretense, where the logic of iron makes absolute sense. They don't look at the past, they just look at the grand new towers of steel, changing the face of the land. And the swan stretches. De parksluizen. De twee schutsluizen werden in 1933 in gebruik genomen en zijn rijksmonument. De kleine sluis is bijzonder vanwege de segmentschuiven. De twee stalen segmentschuiven draaien om twee vaste assen. Op de bodem zorgt een aanslagbalk op de onderzijde van de schuiven voor de afdichting. Yeah, the steel and the river, they
city ground. You walk past the docks where the big engines roll. Kijkend over de Nieuwe Maas naar de Erasmusbrug en de Kop van Zuid. De Nieuwe Maas is een diepe getijdenrivier en een hoofdvaarroute voor de binnenvaart en Rotterdamse haven. De Erasmusbrug, geopend in 1996, is een 802 meter lange tuibrug met een asymmetrische pilon van 139 meter hoog. De brug verbindt het centrum met de Kop van Zuid. Dit voormalige haventerrein is herontwikkeld tot een stedelijk gebied met hoogbouw.